Hij doet wood hem. Auw! Dit is precies wat een Nuzlocke challenge is. Zo spannend. Het kan zomaar ineens afgelopen zijn met een Pokémon. Yo, Nintendo fans. Diggersby leeft nog. Het gaat nog steeds erg goed in deze Nuzlocke Challenge. En we moeten nog één trainer verslaan voordat we naar Gordy mogen. Oh, of niet? We mogen sowieso al naar Gordy. Pompidompidompidom. Dit moet de zesde badge worden, jongens. Doe een blauw duimpje omhoog als je denkt dat dat gaat lukken. En abonneer als je iedere dag Nintendo video's wil zien. Ik heb hier twee Pokémon voor. Rillaboom en Diggersby. Heliolisk en Persicus zijn waardeloos hier. En eventueel zou Grimmsnarl ook nog kunnen proberen. En misschien Slowpoke ook nog wel. Maar het liefst wil je gewoon Rillaboom en Diggersby keihard op deze battle zetten. What up, my man Gordy? Gordy is wel echt zo'n coole dude of zo. Staat hier een beetje chill met zijn zonnebril, soort van. Hij is wel arrogant. Hij zegt van, ja, het spijt me wel dat ik dit een gym challenger aan moet doen. Maar ik moet het publiek laten zien dat ik onverslaanbaar ben. Oké. Oké, Gordy. Dat zullen we nog wel eens zien. Ik heb namelijk twee basis-Pokémon voor jou meegenomen. Die heel goed zijn tegen Rock-type-Pokémon. En we beginnen tegen een Barbaracle. Ik begin met mijn baas Rillaboom. En dit moet echt geen enkel probleem zijn, want Barbaracle is ook nog een water-type-Pokémon. Dus ja, dit wordt wel een simpele afslachting voor Barbaracle. Lekker hoor. Mooi, dat is één. Nog drie te gaan. Wie is de volgende? Een Shuckle. Dat is ook een bug-type Pokémon. Dus dan moet ik Diggersby maar even gaan gebruiken, denk ik. Oké, let's go. Let's do this. Diggersby was bijna genakt door een Sudowoodo in de vorige aflevering, jongens. Ik vond het zo spannend. Ik wil Diggersby echt niet kwijt, want Diggersby doet het echt heel goed. Ik ga voor Dig. Dat is toch net de sterkere move van de twee. Shuckle gaat voor Rock Tomb. Die mist mij. Dat is chill. Oké, dit is niet super effective. Ja, dit is natuurlijk ook not very effective, dus dat is nice. Wordt hiermee wel trager. Oh, ik hoop niet dat hij mij heel traag gaat maken, want ik heb hem straks nog keihard nodig tegen deze Diggersby. Ja, hij gaat mij echt super traag maken. Oh, ik ga denk ik met Diggersby strakjes. Op het moment dat ik Shuckle bijna heb verslagen, ga ik hem gewoon een X-speed geven. Zodat hij weer wat sneller wordt. Dat heeft hij voor de rest van de battle denk ik wel nodig. Ja, hij gaat nu voor Struggle Bug. Die is ook not very effective. Mijn special attack gaat daardoor wel naar beneden. Heb ik een X-speed? Oh, die heb ik precies niet. Ik heb een X-accuracy, een X-attack, X-special attack en een X-defense. Nou, dan moeten we gewoon gaan hopen dat we alsnog sneller zijn strakjes in de laatste fight, in de laatste battle tegen de laatste Pokémon van Gordy. Want hij gaat dan natuurlijk Colossal Dynamaxen. En dan heb ik mijn Diggersby keihard nodig. Freaking Shuckle. Ben je nou nog steeds niet kapot? Met je mega defense. Nou, is mijn speed nog verder naar beneden. Dan sluit ik dit maar af met een quick attack, jongens. Dan is het gewoon klaar met een quick attack. Dag. Quick attack is altijd sneller. Shuckle, je was vervelend. Je was niet gevaarlijk, maar wel vervelend. Heliolis gaat naar level 43. En die is echt knijtersnel. Met een hele hoge special attack ook. Lekkere Pokémon. Nu Stonjourner. Dan is het voor mij even tijd om terug te switchen naar Rillaboom. Hopelijk kunnen we die Stonjourner gewoon one-shotten. Dit is zo'n aparte Pokémon, jongen. Gewoon een stapel stenen. Let's go, Rillaboom. Breng me een stapje dichter bij die zesde badge. Bap, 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 bap. Yes. Lek. Die move van Rillaboom is zo sterk. Het is echt ongekend. Doei! Rillaboom gaat ook naar level 46. En wat een HP heeft die gozer. Man. En zijn attack, jongen. 142. Hij wil nu Woodhammer leren. Oh, dat was precies de move die Diggersby op zijn bakkes kreeg van de Sudowoodo in de vorige aflevering. Oh ja, maar daarmee sla je jezelf ook, hè? Die is wel heel sterk, maar ja, ik ga dat toch niet doen. Ik hou niet van moves die mijzelf ook damage geven. Dus nee, dat gaan we niet doen. En dan nu, Colossal tegen mijn Diggersby. Daar ga je, Diggersby. Let's go. Je gaat voor het eerst volgens mij Dynamaxen. Gordy zegt nog niet. We zijn er nog niet. Nog eentje. Deze Colossal. Volgens mij is Colossal ook echt een trage Pokémon. Hij kan zijn speed natuurlijk laten boosten. Maar dit moet toch goed komen met Max Quake, jongens. Ja, ik ben sneller. Dat is sowieso lekker. Max Quake is straks vier keer super effective. Want hij is super effective op Rock. En hij is super effective op Fire. Ja, dus ik verwacht bijna wel een one-shot. En als een one-shot niet lukt, dan moet ik gewoon één klap overleven. En dan is het alsnog klaar. Maar Rick, je hoort je YouTube-video toch altijd spannend te maken?
Oh ja. Jongens, dit wordt echt super spannend. Ga op het puntje van je stoel zitten. Doe sowieso een blauw duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren. Want dit wordt mega spannend. Oké, ik heb ergens gezegd dat ik niet arrogant mocht doen in een Nuzlocke challenge. En nou doe ik het toch. Alhoewel, het is niet arrogant. Het is gewoon sarcastisch. Let's go! Max Quick op je bakkes. Ja, kijk, kijk. Hij overleeft er toch één, hè? En als hij nu een verrassingsmove heeft, hè? Als hij opeens een grasaanval kent op een fighting attack, kent hij niet. De fighting attack had ook nogal problematisch geweest, maar hij doet Max Flare. Ja hoor. En dan doe ik er nog een Max Quake overheen tegen deze steenkolen over Pokémon of whatever it is. Ja! En dan hebben we de zesde badge, guys. We hebben ook Gordy weten te verslaan. En daarmee gaat Diggersby ook nog een level omhoog met ruim 2000 XP. Hij krijgt er 5 HP bij. Hij zit al op 210 HP. Diggersby is de MVP, guys. Diggersby begint gewoon de MVP van het team te worden. Het is niet normaal. Ik had dat nooit verwacht. What up, Gordy? We did it, man. Gordy zegt, dat was indrukwekkend. De regels zijn de regels. En hier heb je de Rock Badge. Shake hands. En daar is die, jongens. Nummer 6. Alleen nog Piers en Ryan te gaan en dan richting de Pokémon League. Oh nee, dat heet anders nu. De kampioenschappen. What up, Sonja? Sonja wil met me uit eten. Is dit een date? Sonja? Wacht, laat me even andere kleren shoppen, man. We hebben nu 6 badges gehaald. Het wordt tijd dat we nu een leuke stijl krijgen voor de game. Ik vind dit best wel een kek shirtje eigenlijk. Let's go. Deze wil ik hebben. Zo, dit jack is duur. 88.000. Zijn er ook schoenen te koop? Yes, oké. Okay. Ik wil sowieso ook nieuwe schoenen. Deze zijn wel fancy. Wow. Deze mutsen zijn niet oké. Okay. Zal ik dit jack gewoon kopen? Hey, YOLO, man. Ik koop dit gewoon. 88.000 monies, G. Jammer dat ze geen broeken hebben en geen toffe petten. Ja, die vinden we vast ergens anders nog wel. Ik heb nu wel weer geld nodig. Hier, even nuggets verkopen. Hoppakee. 10k. Big nugget. 20k. Ik heb 6 rare bones. 15k. Star Dusty wegwezen. Star Piece. 6k. Kijk, ik heb mijn jas gewoon al terugverdiend, jongens. Oké, ik ga op mijn fiets naar mijn date met Sonja. Nee, is Hoppie hier ook? Sonja kan niet kiezen, hè? Sonja kan niet kiezen wie ze leuker vindt. Hop of mij. Weet je wat? Laten we een battle doen, dan gaan we kijken. What up, Dubwoel? Oh ja, het hagelt hier natuurlijk. Scheid irritant. Hij heeft nog wel een Dubwoel. Ik heb mijn Wooloo weg laten gaan. Het voelt niet oké dat ik mijn Wooloo gewoon in mijn computer heb zitten nu. En dat hij niet meer mee mag doen. Dubwoel doet takedown. En dan is Dubwoel bijna kapot. Ik denk dat hij door de hagel kapot gaat eigenlijk. Dat denk ik wel. Sorry, Dubwoel. Mazzel. Kijk, Slowpoke naar leveltje 44. Dan nu Corviknight. Ja, lekker. Daar heb ik een counter voor, jongens. Heliolisk. Ik heb letterlijk alleen Parabolic Charge nodig. Dit is de enige move die ik nodig heb met deze Pokémon. Het is insane. Corviknight gaat voor Drill Pack. Nou, dat overleef ik vrij aardig. En dan ga ik mezelf gewoon healen met Parabolic Charge. We hebben geen potions nodig met Heliolisk. Hij doet het gewoon allemaal zelf. Baba, Corviknight. Snorlaxie. Weet je, Snorlax duurt altijd zo lang. Dus ik ga nu voor Rillaboom. Duurt altijd een half uur voordat je die hebt verslagen. Dus ik doe nu gewoon Brick Break. En dan is die voor de helft kapot. En dan hoef ik hem nog maar 1 keer te raken. Snorlaxie gaat lekker voor Body Slam. Hopelijk paralyzed hij mij niet. Nee, top. Hij paralyzed me niet. Ik wil even een beetje tempo in die battles met Hop. Moet even sneller gaan. Dus ja, dan maar zo. Ja, lekker. Grimmsnarl naar level 43. Dan nu, Inteleon. Oh ja, dat was de epische battle van de amfibieën. Weten jullie nog uit de vorige aflevering? Deze twee zijn echt de perfecte matchup. Heliolisk tegen Inteleon. Dit zou echt een lekker tag team zijn gewoon, jongen. Deze twee samen. Parabolic Charge. Oh, alleen Inteleon wordt dan wel gewone-shot. Oh, man. Ja. This is how we do it. Heliolisky. Ga de leveltje omhoog naar level 44. En Persker ook. Wat een teampie, jongens. Wat een Nuzlocke teampie hebben we bij elkaar. Oh, dit is zo'n fijn teampie. Oh ja, dit snap ik niet, jongen. Hop houdt altijd zijn Pinchurchin over. Op het laatste dan denk je van, ik heb hem verslagen. En dan heeft hij nog 1 Pokémon. En dat is dan Pinchurchin. Ik vind dat gek. Waarom zou je deze tot het laatste overhouden? Ik snap dat niet helemaal. Oh. Oh, hij kent Bubble Beam. Hij kent Bubble Beam. Laat me leven. Ah, kijk hoe goed Diggersby daarmee om kan gaan. Hè. Het is super effective, Bubble Beam. Maar kijk hoe weinig damage dat eigenlijk nog doet. Diggersby, de MVP, jongens. Wie vinden jullie de MVP? Laat het weten in de reactie. Wie vind jij nou de beste Pokémon uit mijn team? Laat het weten. Is het Diggersby, Heliolisk, Grimmsnarl, Rillaboom, Persecutor of Slowpoke? Anyway,
Hoppy is niet mijn MVP. Hier lag ook nog een TM of zo, toch? Ja, kijk, hier ligt nog een TM'tje. En dat is Icicle Spear. Oeh, dat is wel nice. Ik weet niet of ik die aan iemand kan leren. Dat is een ice move. Nope, weer niemand die dat kan leren. En hier ligt ook nog iets. Oh, limonade. Lekker, man. Wat is hier trouwens? Ik heb niet het gevoel dat ik vaak hier heb gelopen eigenlijk. Ligt hier iets? Oh, hier ligt een snom. Hier ligt letterlijk niks. Ik dacht dat hier misschien wel iets zou liggen. Iets waar ik wat aan zou hebben. Maar nee. We hebben hier alleen een verkrekte sneeuwpop. Kijk die ogen. Hadden ze die ogen niet even wat netter kunnen plaatsen op die sneeuwpop? Arm ding. Anyway, dat was hem weer voor deze video. En op deze route mogen we een nieuwe Pokémon gaan vangen. Doe een blauw duimpje omhoog als je dat wil zien. Abonneer en zet dat belletje aan, want dan krijg je sowieso een melding. En wil je mijn live zien gamen, volg me op twitch.tv/Rickachu. Ik ga even sneeuwpop bouwen. Ik weet niet met welke sneeuw, maar anders maak ik gewoon sneeuw. Mazzel!